Hier zie je wel duidelijk aan de uniformen dat het geen militair getinte uniformen zijn, maar fantasieuniformen. Ik sprak al eerder over, hoofdzakelijk de Zuid-Limburgse schutterijen lopen in militair getinte uniformen. Hoe meer noordelijk dat je gaat, hoe meer dat je in gildes terecht komt en ook in fantasieuniformen. Dat kunnen we meteen zien aan Noorbeek. Sint-Brigida. Met Bielemannen. Een groot trommelkorps ervoor. Grote vereniging ook. En ik denk hier koning en koningin. Peter en Marion Mergelsberg. En daarvoor de keizer en misschien ook de keizerin. Even afhankelijk van de conditie van de keizerin. Van Noorbeek. En u zag de grote kraan met camera die deze beelden maakt voor ons vandaag.